Harkemasse Boys naar Willem II werd met beide voeten op de groen. Medisch wonder Bizot blinkt uit bij Cambuur. En Epke Zonderland tankt zelfvertrouwen voor WK. Dit is de sport van maandag 26 september. Goeien en welkom bij Boppenslag. De kworballers zijn alweer een paar weken los en in de nieuwe ereklasse maken Mid-Friesland haar debuut. We winnen bij het treffend in Nick, dus ik daarvan een verslag. Maar we beginnen met voetbal. Want de bekerwedstrijd van Sportclub Heerenveen in Harkemasse Boys wordt spelen op dinsdag 24 oktober om 8 uur in het Abelense stadion. Maar sneun wie het weer gewoon de wadder van de dag. Want na de spectaculaire overwinning van de Harkemasse Boys in de beker in Willem II, wie sneun lisse de zinstander in de topklasse. De ploeg van trainer Wiep Rodenhuis hier duidelijk last van bekerinspanning en kwam net te haar beste spul. Loonwaar en tel daarbij zwieren voeten, dat binnen geen ingrediënten van goed voetbal. Lis op het 1e plek, zo van de boys geen zwaardigheden opspieten mooie. Hier het schot van Oebele Skokker en de redding van keeper Mark de Vries. Dan Lisse. Het schot van Viro van Messa Oet. Maar dat rekt kant nog wel. Lisse wat ik terugbekert en als tegenstander PSV uit de beker komen zeg. Een hele mooie tegenstander. Likos dat voor Harkemasse Boys dat Heerenveen treft. En dat schot van Ommel wordt pakt terug Jacob de Vries. Wiep Rodenhuis probeert de zaak op scherp te krijgen, maar het is mooi te mooi. En dat weer dan zowat alles wat de eerste helft ombelangt. Dan 1 keer een onval van Lisse. Maar Bas Ensi schot is echt geen probleem voor Jacob de Vries. Oebeleskokker. Je ziet voorzet Vierste Royaal. En dan kan Adam Jeni oppakken. Net iemand die mooi komt over de vleugels, dan het schot maar van 4 van Adam Jeni. Maar dat kan keeper Mark de Vries makkelijk pakken. Lisse dan op een ei. Messehoed. Krijgt rond voor het schot. Maar Jacob de Vries zocht dat niet op de goal ging. Dan de kabbal daar van Koos Werkman. Uit de vrije trap. En wat je in de verhouding zien, komt Harkemasse Boys hier op 0-1. Koos Werkman, hij scoorde al eerder in deze competitie. En dan moet Harkemasse Boys bezieken om die 3 punten mooi naar huis te nemen. Maar het is weer Lisse in onval. Het schot van Rick Vermeulen van dichtbij, maar het gaat over de goal van Jacob de Vries. Het storen hier van Lisse. Dat smiet resultaat op. Wel in balbezit. Op een ei Rick Vermeulen met de koers. En dan de knappe redding van Jacob de Vries. En Sabriel dat hield dit nog 0-1. Maar Lisse gaat terug. En de boys krijgen hield die dreger. En dan is het op een ei Rick Vermeulen. Maar weer in de handen van keeper Jacob de Vries van Harkemasse Boys. Hier pikt Oebeleskokker de bal heel knap op. Kan dan terugzetten. De bal krijgt de 4 van hem uit. Matt mooi links. Hier beter Marios kennen. En zo gaat ik deze kans wel even voor de Harkemasse Boys. 2-0 zo ik de volle westwijze van het goeie. En dan is het hier op een nij Rick Vermeulen zijn 4e kans op rij. En nu zit de bal achter keeper Jacob de Vries. Controleert de bal, kreeg op het blast. Dan op een knibbel. En helpt dan verwoestend het uit. In gelijk. En dan begint het te dringen en dat had Lisse de gaten. Zij zet het terug. Op een ei weer Rick Vermeulen. Rekken de bal net goed zodat keeper Jacob de Vries makkelijk redden kan. En dan bij de blessure is het nog 1 keer Oebeleskokker voor de Harkemasse Boys. Zullen ze dan nog heel sneaky die 3 punten mooi nemen? Nee, zijn schot is vies te heeg. En daarmee verliest Harkemasse Boys die goede punten. Als je op dinsdag wedstrijd plus verlenging plus alle mooie gedoe eromheen hebt meegemaakt, ja, dan laat je dat niet echt los. En hoewel we wel van goede wil waren, konden we niet datgene brengen wat we afgelopen dinsdag wel hebben gedaan. Nee, want dat knopje wil dan net om, hè? Nee, wat is dat dan met de mensen? Hè? Ja. De mens die kan wat dat betreft heel lang zeuren en in dit geval ook heel lang nagenieten. En dat is op zich ook hartstikke mooi, maar het had nog mooier kunnen zijn op het moment dat je hier de punten pakt. Maar ja, je kan niet alles hebben.
De staan in de topklasse. Spakenburg giet om kop met 18 punten uit zo'n wedstrijden. Volgetrog HHC met 16 punten. Harkemasse Boys vinden we waarom in het rechterrietje met 5 punten uit zo'n wedstrijden. En ze staan daarmee op het 11e plak. No sneun krijgen ze ARC op bezitten. Die staan 1 na laatste. Sportclub Cambuur had in het verliezen nogal wat talenten uit de Ajax-opleiding hellen. Fred Grim, Michael Mols en Marcel Keizer zijn daar goede voorbeelden van. Keeper Marco Bizot wordt dit seizoen terug de layouters hier van Ajax. Hij liet wekelijks zijn talent zien met prachtige reddings. En ik vreet in Helmond Sport wie het mooi om Bizot te tanken dat Cambuur een punt pakte. Als je die bal pakt, dat is alleen maar mooi. Die andere jongens om me heen, die hoor ik wel eens zeggen van ja, zo, het verbaast me hoe je die bal pakte. En dan denk ik van ja, ik pak toch gewoon die bal, of niet? Het grootste pad van zijn jeugd brengt Marco Bizot terug bij Ajax. Maar de eerste stappen zet hij bij West-Friezen in het Noord-Hollandse Zwaag. Voortendaallijks als keeper, al voetballet hij graag. Ik heb het afgesloten ook als speler zelfs, hier in de E1 laatste jaar. En ik ben eigenlijk als keeper ben ik aangemeld bij Ajax. Maar je was eigenlijk voetballer nog hier? Ik was eigenlijk nog voetbal, ja dat klopt. Ja. Het klinkt misschien raar, maar volgens mij als je elke keeper vraagt in Nederland, dat ze allemaal eerst voetballer zijn geweest en dan pas keeper zijn geworden. We krijgen van Bizot een liedse roenleiding over het complex. Daar hebben we ook al gepraat met zijn eerste trainer. Hij sprong er wel uit? Nou, ik moet zeggen, op dat moment, kijk op doel sowieso, maar omdat hij ook vaak meevoetbalde en we hadden nog wat leuke voetballers, sprong hij er toen nog niet uit. Alleen ja, op die goal, je merkt wel, hij is natuurlijk hartstikke atletisch. En toen als kleine jochie ook al, reflexen. Nee, dat kon je wel merken. Dit was ons oude trainingsveld vroeger. Ja. Toen lag het er iets minder goed bij, denk ik. Toen was het één blubberband. Ja, klopt ja. Maar lang hoeft Bizot net in de blubber te staan, want hij gaat naar Ajax en daar houdt er hem knap staande. Want om hem heen zocht hij de ene naar de andere speler afvallen die de toch wel de opleiding van Ajax net omkent. Ja, in die zin is het heel hard. Ja, dat is eigenlijk gewoon de realiteit wat gehandhaafd wordt. We zijn natuurlijk begin met een mannetje of 16, 17 in de eetjes. En ik zijn er nu nog 2 van over, waaronder ik en nog eentje. Die nu nog onder contract staan bij Ajax. Wie is dat? Die lichting. Dat is samen met Rodney Snijder, die nu verhuurd is aan Utrecht. We gaan verder moois rondje en treffen een oude supporter van West-Friezen. Hij is lyrisch goede keeper. Het is een grote man wordt het. Een grote man wordt het. Wordt het of is het al? Nee, dat gaat beter worden. Het is heel goed dat hij naar Cambuur is gegaan. Want bij Ajax kwam hij er natuurlijk niet in. En nu krijgt hij een prachtige les. En dan staat hij er met 2 in. Bij Ajax. Dat zeg ik. Kijk. Dat is vertrouwen, Marco. Ja, nou moet ik het waarmaken ook, denk ik. Ja, natuurlijk. Ja. Het gaat Bizot van de wien. Al hier zijn lippendrek hierloos uit zijn kind. In de B-junioren rent hij een zwiere knibbelblessure op. Daarmee komt haast nooit in zijn carrière voordat hij goed en wel begonnen is. Ze zeiden al tegen mij van ja, moet je geopereerd worden hieraan, dan kan je het eigenlijk een beetje vergeten. Dan moet je stoppen met voetbal en dan kom je nooit meer bovenop. En ja, ik besloot om toch geopereerd te worden dan. En met het idee dat ik gewoon niet meer zou kunnen spelen, niet meer zou kunnen voetballen. Toch houdt de keeper de moed erin en hij vjocht het hem op bjusterbaarlijke wijze waarom. Dat heb de arts ook gezegd tegen mij, dat ik sowieso een medisch wonder was in die zin. En ook dat ze dit nog eigenlijk nooit hadden meegemaakt, zoiets ergs bij een voetballer. En dan die daarna binnen zo'n korte tijd weer de draad oppakt en gewoon weer op het hoogste niveau meedoet. Wat zegt dat over jouw karakter? Ja, dat heeft me gewoon heel erg veranderd. Ja, mensen kunnen zoveel zeggen tegen me dat je dit of dat niet meer kan of niet meer moet doen.
Maar ja, goed, je moet het voor jezelf ervan uitgaan. En ja, ik hield me voor dat ik gewoon zelf wel door moest gaan en kijken hoe ver ik kwam. En gewoon zonder nadenken gewoon alles doen en gewoon geforceerd. En dan merk je vanzelf wel waar je uitkomt. En ja, wat mij betreft is het goed uitgepakt. De roerleiding eindigt in de eregalerij van West-Friezen. We gaan op zoek naar een foto van de keeper. Die vinden we net, maar daar hing het wel een oor. Ja, 1976. Dat was wel bijzonder. Met lang haar. Met lang haar nog, ja. Godzijdank. Kijk nou. Dus jij bent niet van een vreemde? Nee, dat is zeker niet van een vreemde. Het zit een beetje in de familie. Want mijn vader keept eigenlijk ook. En ik ook. Maar ja, goed, ik denk dat we gewoon niks anders kennen, denk ik. Dus ja, is dat het? Is dat het geheim? Ik denk het wel, ja, ik denk het wel. Je moet ook de mogelijkheden hebben om hem dus te geven. Dat je hem ook 5 keer in de week naar Amsterdam kan brengen en zo. Want ja, op een gegeven moment hebben we hem toch 8 jaar eigenlijk wegbrengen moeten. En nou, dan gaat er toch pittig wat tijd in zitten. Dus. Maar dat is het waard geweest. Dat is het wel waard geweest. En dat hoop ik dat hij dat zelf ook een beetje doorhebt. Dus zodoende dus. En kijk wat het wordt. Kijk, haalt hij dat niet, nou ja goed, dan heb je toch schitterende jaren gehad. Dus, Ik weet niet wat er voor mij in de toekomst ligt, maar dat hangt helemaal van mezelf af. Als ik het gewoon zelf goed blijf doen en ik blijf me goed ontwikkelen en ik word beter en sterker. En dan, ja, misschien komen andere clubs dan wel, misschien komt Ajax dan weer terug. Misschien dat Cambuur me nog een jaar wil, dat weet ik niet. Dus dat wacht ik wel af. Yannick de Jong had met oermacht de kwalificatie voor het WK van 2012 op de lange baan woen. De Griekster motorcoureur wie in het Franse Saint-Colomb net te houden. De Jong woon in een serie en waar 3 keer tweede. Daarna woon er de hele finale en finale. Dirk Fabriek waard in de Einstein 8e. Jeffrey Woordman 14e en zij plaatsten haar net voor het WK. Theo Pijper hier hem terug zijn 4e plak in de serie van dit jaar al plaatst voor de WK-wedstrijden van 2012. Epke Zonderland is weer zo goed als hersteld van zijn schouderblessure. Gelukkig maar, want morgen stapt de Nederlandse turnploeg op het vliegtuig naar Japan. Hoe 2 weken wordt in Tokio het WK houden. Belangrijk, want dat is het kwalificatiemoment voor de Olympische Spelen. Voor de Nederlandse turnploeg is de interloon met België een testcase om te zien hoe oud de ploeg ervoor zit. Maar het is vooral ook bedoeld om zelfvertrouwen te tanken. Zo krijgt voor het WK. Al is het dan wel opvallend dat de Belgen maar met 2 man naar Alphen aan de Rijn kwamen binnen. Ook zij, evenals de Nederlanders, kampen met kleine blessures. En zij hebben ervoor gekozen de andere turners thuis te houden op grond van die blessures uit pure zorgvuldigheid. Maar ook de Nederlandse ploeg gaat dus te krijgen met verskate blessures. En dat is dan weer de reden dat bondscoach Sadao Hamada in totaal 8 turners meeneemt naar Japan. En in Tokio moet er dan nog in een afvallen. Het doel van de Nederlandse ploeg is helder. Eindig je bij de beste sextje. In dat geval is plaatsing voor de Olympische Spelen net definitief, maar komt de ploeg vol in aanmerking voor een herkansing. Maar dan nog, eindig je bij de beste sextje is een hele zwiere opjefte. Anything is possible, but only my goal is to finish in top 16. That will be the main goal, top 16. Yes, at this point, so that we can go to the testing event in January 2012. We have approximately 2 weeks to prepare for the team competition. And I think that's perfect time. Not too long, not too short. Hamada maakt de definitieve ploeg pas in Tokio bekend. Al liek het, deze Jeffrey Wammers op Vaarhoorn wist van een plak in de ploeg. Arjen Butter van het Jereveen is dat net, maar had vol de hoop dat hij hem nog in de ploeg turnt. En datzelfde hield eens ek voor Michel Bletterman. De ruwe diamant uit Ljouwert is wat wisselvallig, maar had het laatste jaar wel een heel soort progressie maken. Bletterman is in elk geval vol vertrouwen. Ik ga ervoor en ik laat me zien dat ik daar sta. En ja, het WK dat ga ik zo halen. Met Juri van Gelder en Epke Zonderland telt de ploeg nog 2 absolute vrouwentoppers. Zonderland hoopt het hem op het WK definitief te plaatsen voor de Olympische Spelen. Is het net bij de ploeg, dan wel individueel op zijn favoriete onderdeel, de rekstok. Het belangrijkste is dat ik gewoon een medaille dan haal. Je. Dus of het 1, 12, 3 is, ja, dat vind ik nou eigenlijk net heel belangrijk. Ik wil gewoon die medaille halen en dan weet ik zeker dat ik naar de Olympische Spelen kan. En dan hoop ik dat we mijn team natuurlijk bij de beste sectie zitten om en een kans te hebben voor het team en gewoon te kunnen oefenen in de Olympische hal.
Neert wordt onder tafel oerlitten. Deze rekstok Bigeliks is van Japanse makelij en is ook dezelfde die ze broeken op het WK. Oeral dat Epke Hinnegiet, daar is ook deze rekstok, om maar zo volle mogelijk om elkaar te wennen. Op het WK wil Epke een combinatiemootje van de 2 vluchtelementen, de Cassina en de Koolman. Epke is de enige turner op de wereld die dat kan. Maar dan maakt alles wel perfect die in. Dit is de Cassina. Maar dit is net de Koolman, want Epke combineert dat nou met de Kovac. Dat scheelt een schroef en dus ook punten in totaal van een G-element naar een D-element. En zulke fouten kan hij hem net permitteren op het WK. Dit is trouwens ook net een onderdeel. Dit kost het hem ook zeker nog een punt met de beide voeten op de rekstok. 3 weken op een Vrootbeker in Gent rekken Epke licht blessure aan zijn schouder en daardoor gaat hij een efterstoorn oproen in zijn tarrieding richting WK. En eerlijk is eerlijk, dat is ook wel te zien aan deze oefening. Ja, Lauwer heeft gewoon een goede voorbereiding natuurlijk. Hij wil lekker wedstrijdje zetten, maar ik moet gewoon reëel wijzen, dat zit er nog in de 10 en ik moet gewoon deze lijn terugzetten van deze week. Nou, dan heb ik wel vertrouwen in dat ik fit ben op het WK. Ja, het komt nou wel heel dichterbij, hè? Het uur U. Ik bedoel, hier gaat het al jaar om. Hier mag het aan zijn gebeuren in Tokio. Ja, klopt. Ja, de kerst net onderuit. Dit is één kans en dan is het dwan. In principe, als ik de voorbereiding nou zo zag die ik heb gehad, dan ben ik op de goede wei. En zo nou ik wel me te lukken, maar dat bloedt wel heel spannend. Spannend dus. De koorballers van Mid-Friesland debuteren dit seizoen in de ereklasse, het hoogste niveau op het veld. De ploeg uit Grauw en Reduzum had het net makkelijk, want na 3 wedstrijden is er nog maar 1 punt helle. Snij spelen Mid-Friesland thuis tegen Nick uit Greens en die ploeg had maar 1 punt meer. Een wichtig duel, want de verliezer komt op het laatste plak te landen en dat is het degradatieplak. Na 3 wedstrijden had Mid-Friesland 1 punt in de ereklasse. Snijden we dan de eerste thuiswedstrijd zien een ploeg die het ook nog maar 2 punten had en dus hoopt Peter Talsma met zijn team om de eerste oerwinning binnen te slepen. Dat moet een barretje Nick uit Greens. En de Greensers houden nota 1 keer won en staan dus een puntje boven met Friesland. Dit is de eerste gevaarlijke situatie in de wedstrijd en de strafworp voor met Friesland. Margriet Jorna benut dit boetekansje en met Friesland komt dus op een 1-0 voorsprong. Lang houdt het net staan, want Nick is natuurlijk een ploeg die al jaren op dit niveau acteert. En de Greensers binnen Toek rennen uit naar Fjouwerien, onder meer door deze treffer van Jorn te Nekker. En dan kan met Friesland in de achtervolging met Marvin Smorenburg en Timo Roam Sim en die is dan ook trefzeker. 12 Fjouwer, het verschil wordt weer wat litser. Het waar is prachtig, er staat haast geen win en dus zo'n je een soort doelpunten verwacht je. Maar dat voel al, want het vizier wil lang net altijd lekker scherp. In dit geval mist Jan Visser toch een goede mogelijkheid op de aansluitingstreffer. En dan is het Nick aan de andere kant die de voorsprong uitbreiden kan. En dat doen de Greensers, want ze rennen uit naar Saint-Ouen, onder meer toch deze treffer van Friso Bode. De time-out van Peter Talsma, want ja, er moet wat barren met zijn team. Het krachtsverschil is net zo groot als de uitslag suggereert. Maar ja, die goals die willen zo moeilijk vallen. Mooie paas en dan de treffer van Pauline Kastelein. Keurig doelpunt en dan is het verschil weer wat litser, Fjouwer-Saan. En met Friesland die zal in de eind van die eerste helft dichterbij sloepen. Jan Visser van Oorstaan en Beats Koft is het verschil nog maar 2 puntjes, 6-8. Nog altijd in het voordeel van Nick. En dan de tweede helft met het offensief van Mid-Friesland. Er wordt keihard werken en er wordt hier ook een strafworp versierd. En die strafworp is dan voor Wiebe Huytema. Hij kan het verschil weer ombrengen naar Ingen, maar dat ligt er niet. En dan het schot van José van der Werf wat ook misgeet. Ja, en dan is het dreig om dichterbij te komen. Sjocht de bank van Nick ook dan tevreden aan. 8 minuten spelen in die tweede helft en nog altijd geen treffers. Opmerkelijk. En dan de actie van Jan Visser en de dubbel die het helemaal misleert. Ja, dit binnen dan toch die kansjes die je benutten moet. En anders wordt het aanstraft. En dat is wat Nick dan ook docht. Met deze goede uitspelerkans wordt het toch Iris Arends 6-9.
Ja, daar had met Friesland toch wat lezen litten. De kansen winnen er wel, maar de goals net. En Nick kan op een nij uitbouwen. Correct als in de eerste helft spelen ze dat bekwaam uit. En ze pakken weer een grote voorsprong. 8-3 terug Suzanne Veldstra. En de laatste minuten met Friesland dan beziek je dat verschil wel iets te meiden. En dat wordt Litser. Marvin Smorenburg met zijn tweede goal, nog een tredje. Dikke 10 minuten nog te spelen, dan is er nog van alles mogelijk. Op een nij het vak van Marvin Smorenburg. De goede rebound van Timo Roam-Sim en die maakt het zelf al. Halve 4, nog 3 verschil en er is nog tijd voor de ploeg van Peter Tolsma. De laatste minuten dan met Friesland die het ondringt en Marvin Smorenburg die het verschil weer iets maakt. 12-4. En binnen het dan weer de details die de wedstrijd beslissen. Want met Friesland is echt net volle minder, maar mist wel correct wat meer. En dat betekent dat Nick hier wint in Friesland met 12-4. Joert vond ik met name dat we wel een stukje reboundkracht misten. Dat wij voornamelijk de eerste helft een protte schoten van de afvang wat door Nick. Ik vond dat we dat de tweede helft heel goed dienen. Dat stuk Schenkoer is dat wij langere onval hier. Maar met name bij ons Joert online weer de schotkracht die het gewoon ontbruts. Het spul en de spelopvatting en verdedigend wie we absoluut minder als Nick. En alleen zijn we in een paar omstandigheden krijgen met Toeker. En dat weet ik het verschil hoor. En dat is pittig. Na 4 wedstrijden stiet DOS 46 van Nijeveen Boppelhoorn met 7 punten te gerden met Blauw-Wit Amsterdam. Mid-Friesland is voor eerst laatste met 1 punt. Snijn speelt het Mid-Friesland in Delft in de nummer 4 Fortuna. En dit weer de sport van maandag 26 september. Vanzelfs bij de nieuwe maandag weer, maar weer oren sport. En nu kies je naar het Nijse Joert. Nog een heel noffelijke jongen te wensen. Doeg!